Dus jouw campinggoeden recht gemaakt. Ja. Vandaar, weet je hoe lang is dit? Nee, vandaag komen we hier bij elkaar. Ja, dat is bij lekker. 58 jaar. 58 jaar. Ja. 58 jaar. Ja. Zij kan goed zijn, maar hij was in zijde geweest. Ja, maar dat is ja, camping, hij die deed ons befokt met die drijf rondrijden. Je nou gaan ook met de Duitse befokt is mijn pil. Of met die bijna, Keizerbrouw soldaten. Dankie nou jij. Dat had ik je ook eens leerken op die stoep bij Dankie. Ik en Dankie hebben ze bijna. Ik weet, jullie was net zo man. En Dankie heeft van mij gewerkt. Ze zei, Oeroe, kom daar bij mij. Daar is een man van die zijde. Hij maakt camping goed, stoelen recht waar we Ik heb al 3. Hier, Dankie heb ik voor jullie leerken. Dus nummer 4 hier. 67, 34, 35, 67. Jullie mag me niet zus bij. Zo lang ken ik je. Yes, dat dan nog groot, maar niet nee, dat is een groot story, dat is bijna lang. Ik heb jullie die tijd met elke vrouw voor bezoek. Ja, al die vrouwen, god, hulle zoekt net voor jou. Ja, wat ik hier mooi kan. Hulle zoekt net voor jou. Nou, dat is ook zijn naam Blank Pieter. Ja, zeker. Nee, dat is die waarheid, ik zeg voor jullie. Hij dit verstaan niet, maar dat bent ook niet. Ik rijd niet van buiten in Pala. Daar bij Autohuis staat, die heeft gestaan, ik ken alles. Doe dat alles. Ik kon niet eens door zijn fiets betalen. Toen reed je al hierdie groot model uit. God. Jy wil afvat hy nou. Het is een lang pas, Maar zijn werk is beslaan en mijn neef. En dat die zijn krijgen om, dus nog omgegooid. Dus ons twee wint ook, ons is op zoek. Dan kom je niet wat in Pala hier. En hij komt bij Mimi. En hij van Mimi. Mimi is ook een lang daar. Dan heb je bij ons een beetje. Maar ons is jaloers op. Want als die woorden die een paar uit zijn groot ziet gaan, dan speelt hij lekker muziek. En ons staan zo bij je. Ja, maar het is klein, maar we staan bij de uitkrossing in je grond. Hoe die een paar staan. Dank je. Ik zeg, hoe dat kan? Ja, kom weten wat hij is. Die aan de kap zo. Ik wil het nooit te doen. Ja, ziet je wat dan maar komen met die vrouw doen. Ja, doe dat dan. Maar weer, hij heeft toen nou, dank je Jacco, hij heeft toen nou, die eerste platenspeler in een motorkar wat ik in mijn leven gezien heb, niet wat zeggen als een kar. Dat is een liedje spelen. Die 7 singles heeft. En hij komt out daar stil. 7 singles. Hij zou dat nooit vergeten. En die kar. Kom maar, je spullen, die staan hier, ik wil armhoren door een keer geleden. Hij is een politieman, hij zegt, hij staat. Die staan in Pala. Maar ze nooit vergeten, die Slim Wortman, zijn 10 gitaar speelt. En hij zegt, wie is dat? Hij, voor de klaar zou praten. Ja, ik had zo nog een goede tijd. Het was een goede tijd. Ik zei, Poetie, zijn voet was mezelf terug, want toen had hij nog pas hier. Ja, daar. Ik zie je wordt zo maar wakker als ik doe, dat je ook tegen praat. Ja. We praten erom nou. Dat is ons op het dansdagen, maar hier. Ja, lekker dan. Dat is ook wel lekker warm. Kijk, nou, kan ik nog whisky hebben. Heb je daar dit dan gedaan? Nou besluit ons daar, toen maken we wat toe. Soms met daar bij
Prima gewaar. Dan zit die jongerbekken eigenlijk net opgemaakt. Oh, maar je komt echt goed slingen. Ja, die een paar van kop bij familie. En ik denk dat ML dat zo plat Wie weet dat is versieren. Wie weet dat is Maar die zijn dus goddelijke waren. Nou, maar nou, het ons nog, dan is het nog plekken wat toen in die RSA is, was de baartoestand van de Lucas Makobi. Dat is gehoord daarvan. Ons is in die, ik heb iets het voor, maar waar is het uit? Was je ook al in de zijde die tijd geweest? Excuse toch? Was je ook al in de zijde die tijd geweest? Ja, nee, ik heb dat goed. Je hebt wat samen aan Nee, ik heb het gehoord dat. Nou rijden we die plaats, hier is die grote gemaakt. Nou rijden we die plaats. Ja, hij is het toch makkelijk, maar hier achter zijn twee jongvrouwtjes. Die willen door de winkels aan de zo. En daar kan de boetes niet zo groot. En maar kort aan de pelsjas is ook daar. Maar eigenlijk was het aanzien op mij bedrijven en we boven nog goed zijn. Maar dat was een Lucas Makobi was ons pro die nationale partij. En toen ons naam waar toe. Maar toen zijn we in de politie. Ah. Het was met Vicky. Ja, met Vicky, maar ons hij stond in de politie. Hij is nog aan de boer en het gaat goed. En deze jongen ons komt stop. Dus zien we daar, kon ik weer maar we zien daar. Ons is in het doodsakker, we zitten in stoppende groepen, weer maar, en ik kon staan op de politie. Aanbreekkarren. Ja. Oh, Ik was daar, ja, dat vlieg ik, maar ik weet niet. Ik zie Piet Jong, ik zie hem niet. Maar hij is hier niet, en hier ben je niet, en dan niet goed uit. Later, maar dan zit ik in die kar en ik. Ja. Dan ben ik niet staan en die politieman is daar. De braas. Jee, die volgende ook nooit. Kappelen daar haken met elkaar. Kappels Piet, papa. En de wees, daar trekt ons in de ziel. Ik zeg, Piet, wat heb je nou gemaakt? Ik zeg, ik heb met een viskarp geweest. dat horen we niet hebben. Ik kan het stralen.